wat is voor mij zo de vonk geweest, hè? Om te zeggen dat dit boek een opera van mij zou kunnen worden. En zo dat menselijk drama. Ik was direct getroffen door hoe ver kun je als mens gaan voordat je capituleert. Voordat je zegt, nu stop ik. Nu mag het stoppen, het leven. Nu ga ik niet meer verder. Ik denk, waar wij er inderdaad over hadden, was iets van lijnen waar je die vrouw kunt laten zien. Heel vaak met heel weinig tekst eigenlijk, maar dat je haar lijden ziet vanuit de muziek. En dat ze, als er al tekst bij komt, dat heel spaarzaam juist gemikt is. Met weinig o's en a's en dramatiek, maar met het laten zien van iemand die dichtslaat. En die van daaruit een ongelooflijk sterke vrouw. Ik zie echt Jeanne d'Arc au bûcher. Ik zie gewoon iemand die als vrouw ook van de samenleving geen taal krijgt om dat te doen. Terwijl ze toch een heel sterke vrouw moest zijn. Ik zie van haar verhaal verdeling in twee. En voor mij dat is een soort van acte van water en acte van vuur. Ja. De ganse eerste acte is interessant hoe die ganse tocht voor de wouden en door een moerassen van Frankrijk. Je schreef constant over water en die moeten constant over water. En, dat vind ik heel mooi wat je zegt. Ja. Ik denk dat ik bijna alle muzikale materiaal heb, maar dat ik kan gebruiken. Dat wil niet zeggen of dat ik dat ga gebruiken, en zo, maar de basisdingen voor het compositieproces, die heb ik. Dus zo ver sta ik. Hè. Dus, partituur is nog niet klaar. Allee. Ja, ik had niet genoeg muziekpapier, dus dat was het probleem. Dus mijn muziekpapier was op, dus anders had ik dat kunnen doen. Hey. Dat mag ik. Wat een inspanning voor jou om hier zo... Ik ga gewoon nu scène per scène door en dan daarna kunnen we nog bespreken waarom. En want bepaalde dingen zijn pas later, hoop ik, duidelijk waarom is het zo. Dus ik dacht gewoon, heel simpelweg, dat is gewoon de basic van het toneel, dus gewoon blackbox. En daar verschijnen twee mensen, die zangeres die straks haar rol overneemt en die zanger die straks Davids rol overneemt. Die verschijnen in front van ons en die zijn ook ergens bewust van ons. Dus die verschijnen, keken ons aan. En dan dacht ik, dan moet Father's Angry Prayer komen. Waar ik zou graag willen beschrijven. En die eerste act was ik aan het denken, en dan komt grote geschiedenis. Daar toch, wat je neemt nu een deel... Ik heb een goed gevoel. Ik vind het heel mooi. Zeker ook het einde zo'n song, zonder daarom te veel naar het idee van een film te gaan. Je krijgt zo'n last song, zo de title song. Vind ik dat wel een heel mooi gegeven, want dat kan zo'n soort algemene emotie geven van dat werk ook. Zo, eigenlijk is dat voor mij een en al melancholie. Dat is zoiets wat ik daarin voel. Zo iets zo van ja... En dat gaat waarschijnlijk ook een heel belangrijk punt in die muziek hier zijn. Ook. Voor mij is hierbij de grootste stap gezet bijna. Mooi, dank u. Geweldig werk.